Hey, hallo, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Even kort samengevat. Ik heb de afgelopen paar dagen heb ik weer een aantal dingen gedaan. Ik heb de panelen klaargemaakt voor in de cabine. We hebben de daklijst hier helemaal eraf gehaald. Dat zijn we nu nog schoon aan het maken, de laatste stukjes. En dan kunnen we, vanmiddag kan ik de lijm op gaan halen. De vullijm voor die dakbalk wat erin moet komen aan de binnenkant. En als die dan vast is, dan kunnen we morgen, en dan is het donderdag, kunnen we de af gaan kitten bovenlangs. En dan gaan we proberen dat we de zijkant ook helemaal kunnen afkitten. Dan even kijken, de band plakken over deze hele zijkant, dat die ook weer waterdicht is. Wat hebben we nog? Wat hebben we nog gedaan? Ja, nog een paar dingen gedaan, maar dat zien jullie dadelijk wel in deze video. Het is een groot gedeelte zal dadelijk een timelapse zijn over de dingen die er gedaan zijn. Eigenlijk niks benoemenswaardig om daarover te vertellen of dergelijke. Dat doe ik straks in een aparte video nog, de naloop als het klaar is van waar ik wat mee gelijmd heb. En, dat krijgen jullie nog, dus hoef je niet druk om te maken. Ja, dat was het wel zo'n beetje. Dus het is nu voorbereiden en dan in elkaar zetten. Dakluik ga ik ook nog waarschijnlijk vrijdag erin zetten. Dat komt dan ook in de video aparte van. Dus het kan zijn dat die 2 video's in het weekend komen. Moet ik nog even kijken hoe dat uitkomt, of dat redt. Maar het zal in principe niet zo'n probleem moeten zijn. Dus ja, nee, goed. Ja, jullie gaan het zien. Leuk dat jullie weer kijken.
Nou, boven het dak die hoekijzer eindelijk eraf. Een vriend van mij is even ja, die kit verder af te halen en schoon aan het maken. Hij vindt het ook leuk om te doen. Dus dan ga ik even binnen verder met het paneel. Ik had al een... oh, ik zal hem even omdraaien dan, hè, dat is makkelijker. Ik had al een flink stuk gedaan, nou dat stukje nog even, dan is één paneel klaar. Dan moet ik nog even die andere. En dan schiet dat er een beetje op.
Nou, die hebben we was in die tactiel gezet. Dat is echt die voor de onderbodem. Ja, dat doe ik die panelen wat achter de cabine zit, doe ik daarmee. De andere kant hoeft niet, want daar wordt behangen. Dat zit straks aan de binnenkant van de cabine, zeg maar, van woongedeelte, zithoekje. Dus dat wordt gewoon bekleed. Dus ja, één paneel klaar. Er hoeven alleen nog maar gaatjes ingeboord te worden om de zoveel, waar die mee in de zijwand vastgezet wordt. En dan wordt dat nog eventjes een keer gespoten voordat de schroeven erin gaan. Doet die gaatjes boor ik voor. En dan is die paneel klaar. Nou, gewoon even laten drogen. Ik zag dat ik toch nog één bus moet bijbestellen van die, want ik heb niet genoeg voor de andere paneel. Maar goed, deze is klaar. Nou, even afsluiting voor de video. Ik heb nog de balk voor in het dak. Daar heb ik nog verschuiving in gemaakt, want die zat daar standaard ook in. Zoals je ziet, een mooie schuining nou in. Precies overgenomen van die ene balk. Zo zat hij ook in het dak. Hier komt straks mooi die schuim ingespoten en dan klemt hij hem in de ene stuk vast. Hier komt nog een stuk dak tussen, maar dat doen wij eventjes 3 mm timmerplaat tussen duwen, dat hij op zijn plaats blijft zitten. Dat we het dak erin gaan maken. Dus deze heb ik ook klaar. Eén paneel had ik al klaar. Heb ik al een beetje gepast. Zal ik even in een andere video ook nog even laten zien. Ja, ik kreeg nog een mailtje van de lijsten voor het dak. Dat die pas eind mei gaan komen. In verband dat ze nog niet leverbaar waren. Dus die ga ik pas eind mei krijgen. Is op zich geen probleem. Want we moeten toch nog binnen alles afmaken. Dat is ook een beetje dat we mei, juni willen we klaar zijn. Dan hoeven we eigenlijk alleen, ik kan hem gewoon helemaal waterdicht maken. Dus dat is niet erg, want ik word helemaal met die band geplakt. Die dak voor wordt helemaal dichtgekit. Dat is straks allemaal dicht. Dus dat maakt in principe niet zoveel uit. Het is alleen dat we even moeten wachten met de kappen terugplaatsen. Oh nee, dat kan ook nog. We kunnen wel inderdaad de achterste lijsten erop zetten weer. De bocht erop zetten. We kunnen alleen de bovenste lijsten dan nog niet erop zetten. Oh nee, kan ook niet, want we hebben de rubber dan ook nog niet. Die rubber komt natuurlijk ook pas eind mei. Of ze sturen de rubber wel, dan moet ik eens even kijken. Maar anders kunnen we inderdaad wel de bocht hier allemaal weer erop zetten. De rubber erop leggen. En dan moeten we hem boven even los laten liggen voor het voorste deel. Ja, we gaan het even zien. Het is een beetje oponthoud nu, maar dat is niet erg. We kunnen binnen verder als dadelijk het dak dicht is. Want dat is niet afhankelijk van de lijst. Die lijsten zijn alleen maar voor het afwerken straks. En voor de kapbevestiging. Nog iets? Nee, dat was het eigenlijk wel. Ik wil jullie weer hartelijk bedanken voor het kijken. En ik zag dat er weer een hoop nieuwe abonnees bij waren gekomen. Dus hartelijk bedankt voor het abonneren op ons kanaal. En abonneren is gratis. Dus abonneer je op ons kanaal. Vergeet het niet. We kunnen jullie hard genoeg gebruiken. Want ja, het is toch op een gegeven moment dat we naar die 1000 abonnees willen. Maar dat gaat ook wel komen. We zijn goed op weg. We zijn net nog geen... ik denk dat we nou 7 weken bezig zijn. 7 mei zijn wij precies 2 maandjes bezig met het YouTube kanaal. En we zitten al over de 200 abonnees. Ik geloof 208 zag ik net. Ik heb niet meer gekeken sinds vanmorgen. Dus daar zijn we echt heel blij mee. Nou, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En vergeet niet te abonneren. Het is gratis. Ciao.